Jij bent de zwangeres. Oh, je zit al zo lang hier. Oh, moet ik even warm maken? Nee, ik heb het al heel warm. Oh, je hebt het al lekker warm. Zeg, Sherry, je zingt al wel langer, hè? Mm-hmm. Ja. Hoe lang ben je begonnen met zingen? Midden jaren 70 al. Midden jaren 70? Ja. En hoe is het met jouw carrière gegaan dan? Zo. Zo up and down. Maar daardoor word je ook wel, krijg je ook een soort levenswijsheid, hè? Dat hoop ik. Ja. Dat hoop ik. Ja. Maar waar ben je geboren? In Indonesië. En hoe lang heb je daar gewoond? 3 jaar. 3 jaar. Maar voel je daar nog bij betrokken? Nu wat met in Oost-Timor gebeurt, voel je daar dan nog bij betrokken? Ja, maar als dat ergens anders ter wereld zou zijn, zou ik dat net zo hebben, hoor. Ik denk niet dat ik dat erger vind, hoewel ik het natuurlijk verschrikkelijk vind. Ja. Maar het feit dat ik daar in die archipel geboren ben, maakt wat dat betreft niet zoveel uit. Nee, dus als ergens in Amerika iets ergs gebeurt, dan vind je het ook erg. Ja, tuurlijk. Je vindt het gewoon erg überhaupt wat als iets ergs gebeurt. Als er misdaden tegen de menselijkheid worden gepleegd. Ja, nee, dat kan ik me voorstellen. Ja. Je zingt, je gaat straks zingen een nummer van Jacques Brel. Ja. Mijn vlakke land. Mm-hmm. En dat is een, ik ken het nummer ook, het is een vertaling van Ernst van Altena. Ja. Kort geleden overleden, zo'n paar jaar, een paar maanden geleden. Fantastische tekstdichter, die ook hele mooie liederen van Brel vertaald heeft. Ja. Zo mooi dat Brel het zelf ook in het Nederlands gezongen heeft. Ja, inderdaad. Ja. Als ik te veel praat, moet je het zeggen, hoor. Want nou, ik vind het heel erg het is de inleiding van de vraag. Het is de inleiding van de vraag. Waarom kies je voor het Nederlands? Voor de Nederlandse vertaling? Het is mijn moerstaal, om het zomaar eens te zeggen. Ja. Ik druk me het prettigst uit in het Nederlands. Het komt er het vloeiendst uit. Ik spreek ook, al zeg ik het zelf, goed Engels. Ik kan het ook allemaal goed verstaan. Maar Nederlands is toch, ja, mijn roots. Ja, ja, dat is ook heel verstandig om dat te doen. Zes. Er loopt iemand voorbij, maar ik heb geen zin meer om tegen mensen te praten. Waarom Brel? Ja, ik vind Brel fantastisch gewoon. En Hubert Poel, mijn platenman, die zei ooit tegen mij, die liet me dat nummer een keer horen. En toen, onzeker als ik toen nog was, dacht ik, vroeg ik aan hem, denk je dat ik dat zou kunnen zingen? En dat wou hij horen. Hij zei, ja, volgens mij wel, dat is juist fantastisch. Jij als zwarte, Nederlandstalige vrouw, om over je vlakke land, want het is ook jouw vlakke land, te zingen. Ja. En Simon en ik die hebben ons daar dus opgestort. Simon Been, degene die piano speelt ook. Ja. En toen zei ik tegen Simon, maar ontzettend lullig dat hij er eigenlijk niet meer is. En dat hij in de tijd naar het zuiden is vertrokken. En toen zei Simon, nou dan schrijf ik er een couplet aan. Oh. Dus ik zing er een extra couplet aan. Mag dat? Weet ik niet. Doe ik gewoon. Je doet het gewoon. En wie kan je erop attackeren als het niet mag? De Brel Foundation, vrees ik. Oh, ja. Maar... Nee. Het is zo mooi. Ik kan me niet voorstellen als ze het erg vinden. Nee, ik vind het wel spannend. Ja. Hoe gaat het weer het begin? Mijn vlakke land. Je maakt me in de war. Wanneer de Noordzee koppig breekt aan hoge duinen. En witte vlokken schuim uiteenslaan op de kruinen. Wanneer de Norse vloed beukt aan het zwart basalt. En over dijk en duin de grijze nevel valt. Wanneer bij eb het strand woest is als een woestijn. En natte westenwinden gieren van venijn. Mijn vlakkenland. Dat stel ik helemaal uit, helemaal aan het eind. Ik wil het Brel doen. Ja, zo doet Brel het wel. Maar dat doe ik niet. Let maar op. Ik schrik er zelf van. Maar je hebt het nou al gezongen, dus je hoeft het niet meer te zingen. Wel, joh. Af en toe een gebbetje is wel goed op zijn tijd. Het is net 5, dus een cultureel gebbetje, dat kan wel. Maar zij zingt zo mooi. Ik heb het net op die gehoord. Zij zingt zo. Je hebt maar weinig zangeressen die zo geloven in wat ze doet, hè? Want wie gelooft helemaal niet in wat ze doet, noemen ze collegaatje. Nee.